Het is maandag 13 oktober. Dit is de podcast. Mij on tafel Sandor van der Heijden. Sandor, speelt het Cambuur misschien wel het allerleukste voetbal van heel Europa? Nee. Nee. Roelof? Net niet. Nee. Nee? Nou, Geert. Ik vind van wel. Ja, Jongens, we gaan weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnije oorlevering van de Sportcast. Cambuur had na de 2-0 overwinning op de Graafschap de koppositie in de KKD te pakken. Al had Oude Den Haag vol 2 wedstrijden minder spelen. En Heerenveen kwam dit weekend net in actie. En dus heerst het daar, de serene rest. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Verra in op in. Ietsje op Verra. Zet hem rug op de keeper al aan. En nou ben ik benieuwd wat de scheidsrechter doet. Reert. Jouwt hij nou een reerde kaart? Er komt er een doelpunt om. Bram Marsman. Brammetje Marsman. Ja. Nota bene. Bram Marsman, jongens. Tal van de bal van Joram van der Veen. Helpt uit. In de goal. Joram van der Veen. Wij zien eerste doelpunt van Cambuur. En aan tafel zitten de heren Geert van Thun, Ando Faber, Roelof de Vries en nogmaals welkom Sander van der Heijden. Sander, had je genoten van de wedstrijd Cambuurtje in de Graafschap? Eerste half uur, zeker. Ja, dit is het voetbal dat je ook graag zien worst? Nou, het was de wedstrijd. Ik vond de wedstrijd zelf op zich tussen 2 ploegen die echt wel vooruit wilden. Zeg maar, het eerste half uur echt heel leuk. En voor een neutrale toeschouwer ook. Want het was gewoon een hele open wedstrijd met kans op kans beide kanten op eigenlijk. En na de rode kaart was het leuk voor Cambuur natuurlijk. Ja, weet je, dan trek je hem wat makkelijker over de streep. Ja, een van die neutrale taskogers, dat wie Roelof de Vries. Ja, ik zie het lekker op Oost. Zo, ja, dan zie je de Oost, ja. Reisje 4. Vriendelijk ontvangen. Dat zit, ja, vriendelijk ontvangen. Geen bier hoe die hinnen. Niet over politiek lullen en zulke dingen. Ja, echt leuk. Een mooi slapstick. De meesten reageren er wel op. En dat ik wel leuk is om te zien. Het hele halve Cambuur stadion, dat shot naar de podcast. Hè? Dat is dan ook wel weer leuk. Ja. Dat je dan, net omdat ik wil net herkend worden, maar het is wel leuk dat je iets maakt waarvan je merkt dat er een joen wordt. En dat is dan wel heel erg, dat merk maar ik op dan social graag maar eigen Sjen, hoe goed die Isham Verra wie is, wat ik zei. Ja, die me een beetje herinneren aan dat ik ooit... Sander van der Heijden. Ik voel ooit... Nee, om Messi. Messi. Ik voel ooit Messi 1 keer live spelen. Ik Roger Federer wil ik 1 keer live spelen. En Isham Verra moest En toen wie ik... Nee. Het is een verhaal al lang net geleden. Er komt een clue. Ik ook naar Barcelona, Gran Canaria. Ik zie het er 8 minuten in het stadion. Blessure, Messi, doei, van het veld af. Maar nou zie ik dat ik een beetje... Maar Verra was natuurlijk... Op het eerste helft wie die best wel goed. Maar daarna zakte die wel heel erg in. En zelfs de eerste helft vond ik hem net zo goed als dat hij wel wijzen kan. Ja. Maar toen had ik letter van mijn zeer gewaardeerde collega Ando Faber dat hij ziek was dat is week. Ja, en dat zegt wel een beetje waarom. Dat hij krijgt net dat die scherpte, krijgt net dat maar geniale. Is hij beter als Rivera? Nou al. Is hij beter als Gurbus? Ja. Is hij beter als van Axel Dongen? Ja, nou wel, ja. Ja. Nou goed. Geert, mooi dat je het even Maar net de Trensko hier staan ik nou even vregen. Nee, die heb ik wel opstaan, maar die heb ik bewust net niet. Want dat is dan nee. Dat is Trensko beter, toch? Ja, ik vind Trensko beter. Ja, Trensko beter? Ja, ik vind Trensko. Lars van Boys zijn uit de vind je echt Trensko beter dan Verrak? Ja. Nu hè? Ik denk wel dat Verra meer potentie heeft. Zeker, dat denk ik ook. Maar goed, Geert, dus is weer aan deze tafel. Mooi dat je wist, want dan weer is in het stadion. Want door werkers nog bij Cambuur. En net elke niet weet dat, Geert. Nee. Maar dat is gewoon een heel goed betaalde baan, hè? Ja, die berichten die krijg ik. Dat ik nou eindelijk na een periode van haast 40 jaar bij de Omroep eindelijk eens een keer een patiënt beginnen te kennen. En wel bij de profvoetbalclub Cambuur. Ik schiet daar binnen te rennen. Ja, vrienden, ik mag het er even uit zetten. Is dit een rectificatie? Het is gewoon vrijwilligerswerk, jongens. Kom op, steeds. Ik sta een beetje in de perskamer. Ik schenk wat koffie aan mijn collega's die binnenkomen. Ik gauw wat hesjes aan fotografen. Ik zorg ervoor, zo nou en dan, dat we even de mensen die binnenkomen afvinken weer op je accreditatielijstje. Klinkt als een relaxbaantje. Het is heel relaxed, dat is het absoluut. En ik geniet met volle teugen. Voor 6.000 bruto, hè, dat niet kent. Dat is een goede vergoeding. Dat is meer dan Lars Lamboy verzinnen bij RKC. Maar goed. Dan ben ik 2500. Maar nee, we moeten dit absoluut even uit de lucht krijgen. Want er berichten binnenkomen dat ik er een godsvermogen van Jenny hoor. En dat is dus net weer. Goed zo. Jongens, we beginnen de stellingen. De eerste stelling is van Sandor. Cambuur is leuker om te zien als het Nederlands elftal.
Ja. Ja, oké. Roelof, Bram Marsman maakt dit seizoen meer doelpunten dan Sam Kersten. Nee. Nee. Oké. Andor, Ismaël Baouf wordt wereldkampioen met Marokko. Ja, tuurlijk. Hoeveel wedstrijden nation? Nee, ze staan nou in de hele Hoeveel finale. wedstrijden nation bedoel ik? Volgende stelling. Volgende stelling. Geert, Henk de Jong is de allerbeste trainer die het Cambuur ooit hoorn had. Hij is wel de meest succesvolle. Maar is hij ook de beste? Is hij ook de beste? Ik vond Rob Baan ook altijd een hele goede trainer. Ja of nee, Geert? Dus, jongen, ja, kom op. Ja, Credits naar Henk vooruit. Jeetje. Andor, Daan Visser is een medisch wonder. Nee. Nee. Geert, de Graafschap supporters Hageliek. Mark Diemers is een matenaaier. Hij provoceert het wel, hè? Dus ja? Nee, het is geen matenaaier. Oh. Dit is echt wat profvoetbal is. De Dus momenten. Nee. Oké, Roelof. Ja. Ik vind het stom dat haast alle stellingen deze keer hoe Cambuur gaan en net hoe Jereveen. Nou, ik ben blij dat het toch nog in hoe Jereveen gaat, dus ja. Ja, oké. En de laatste is van Sandor. Cambuur moet de doelstelling aanpassen. Promoveren is een must. Nee. Nee? Nee. Dus dan moet ik gewoon... de doelstelling nou, Andor, is play-offs. Ja, play-offs en het liefst via de top 4. Les 4 tot 4. Maar goed. Nou, weet je, dat is ook wel terecht. Want kijk, als je naar de selectie kijkt... en wat er staat, is echt wel goed. Hè? Er staat gewoon een prima basis. Behoef, die komt er dan nog bij. Ja. Berghout is een hele goede vervanger daarvoor. Hij wordt beter, vind ik. Jazeker. Ja. Je ziet toch dat Daan Visser is nu weggevallen. Dan merk je dat meteen ook een beetje aan Amova. Het is heel gek, maar dat is toch zo'n trio, hè? Zo'n triangel. Je hebt allemaal duootjes en triootjes zeg maar, in een veld. Koppeltjes, zeg maar. Ze spelen een keer Daan Visser aan in plaats van de rechtsback. Dat sta jij al te juichen. Ja, maar dat was heel herkenbaar. Hè? Dus je zag echt dat het heel herkenbaar was, zeg maar, wat Cambuur liet zien. En dat zie je nu nog steeds wel. Alleen het is net of het... kijk, Soeren moet die positie... Wat echt heel vast was met Baouf en met Amova en met Daan Visser. Dat was zo vast. Dus op het moment dat de 9 naar 10 gingen druk zetten... wist Daan Visser al van, achter in mijn rug, waar zetten ze druk? Ik moet daar vrij lopen. En daar liep hij ook echt vrij. En ze durfden uit te stellen en dan kon je continu doorvoetballen. En als het Baouf valt dan eerst weg... Hè, en Berghout vangt dat goed op... en nou valt Daan Visser weg en dan moet je nog eentje vervangen... Ja. Dan wordt dat heel anders, zeg maar. Dat moet weer helemaal ingespeeld worden op elkaar. Ik heb wel de indruk dat Soeren, weer wat meer onomstreden basisklant is. Dat er iets van druk van hem afvalt, dat hij beter begint te voetballen. Ja, maar ik denk niet eens dat het druk is. Ja, dan moet maar. Wel. Ja, dat kan wel druk zijn, hè? Dat snap ik wel. Maar het heeft ook te maken met... kijk, als je Daan vergelijkt met Nicky Soeren, dan... zie je heel duidelijk dat Daan Visser op een manier vrij loopt... dat hij ook echt vrij is. He, waarbij een centrale verdediger een balletje over 5 meter of 6 meter... in een ruimte kan spelen, waarbij hij goed opengedraaid staat al... en waardoor hij in één keer naar voren kan voetballen. Dat verschil met Nicky Soeren is best wel... Dat is een detail, maar is zo groot, waardoor dat Nicky Soeren... Dat maakt het daar zo goed. Want heel veel mensen weten eigenlijk helemaal net zo goed van... maar die is in detail is die zo goed. Je moet maar eens opletten, op het moment dat een 6 de bal krijgt... Waar is zijn eerste aanname? Hè? Is die in een ruimte naar voren toe? Dan weet je dus waar je naartoe moet, hè, voordat je de bal krijgt. Waardoor je eigenlijk al mensen uitgespeeld hebt. Waardoor je dus ook een extra persoon op het middenveld aan de bal hebt, zeg maar. Dat is juist bij Soeren heel bot, vind ik. Want die neemt elke bal eigenlijk om met zijn gezicht naar de verdediger naar de eigen goal. Dat komt omdat hij dus daarvoor niet goed genoeg gekeken heeft van... waar wordt de druk op mij gezet vanuit mijn rug? Maar goed, dat is nou goed nice. Want Daan Visser, door zei dus nee, hij is geen medisch wonder. Maar er gaan toch echt geruchten dat hij na de winterstop gewoon weer voetballen kan. Ja, dat ik zeg nee, het is geen medisch wonder. Dat komt, het is wel bijzonder wat er gebeurd is. Hij is Rode JC uitvallen, maar een op het eeg kruisbandblessure. Dat hij voor de tweede keer afsquart weer zoeken. Maar wij wierden vreed in het Kooistadion. En in een zorgen wij Daan Visser in de catacomben. Daar alleen maar die gewichten en tot de knibbels. En
dat wij denken van dat is vrij knap, maar een kruisband die het afgescoord is. Maar het blijkt zo te wijzen dat ze op de MRI net goed zien kunnen als een kruisband afgescoord is, als dat alles jaren gebeurd is. Dan schijnt die MRI, dat gewicht, dat schijnt wat troebel, wat vaag te wijzen. Ja. Dus ze hebben dat in die zin eigenlijk net goed beoordelen kennen. En nou blijkt dus, als je zegt naar wat hij nou al doet, dat het best wel wat afvalt. En dat er een kans bestaat dat hij maar toch ze horen net... nog een slag om mijn arm. Nee, ze horen een slag om mijn arm. Ze willen... Hij is net opereerd dan? Nee, hij is nog net opereerd. Dat stellen ze nou bewust uit. Komende 2 weken zoals broek om te zien als hij inderdaad herstelt. En als hij misschien wel weer mij trainen kan. Wat zou het dan wezen? Als verrekking. Oh, oké. Ja, dat hij flink oprekt is. Nou, dat is een behoorlijk mooi vallen dan. Dat is. Maan eventueel. Ja, dat scheelt zeg maar. Kruisband best heel einde seizoen. Ja. Het einde seizoen. Ja. Alleen dat ze ben wel heel voorzichtig. Want ze zeggen, ja, we kunnen het gewoon net goed beoordelen. Dus we rennen net al de Polonaise. Maar dit is wel een meivaller, zat het nou liek het. Dus ze kreeg zouden ze een paar keer de naam van Jamal Amova. Wist wat ze zongen, de supporters, hoe Amova? Nee. I like Amova. Dat vind ik dus mooi. Ja. Dat vind ik dus echt heel grappig. I like Amova. Roelof Dobis van de Civicus. Cambuur, eerste helft 13 doelpogingen. In de tweede helft 84% balbezit. Zo. Kwam dat benamelijk door de rode kaart van El Kadiri? Ja. Nou ja, het kwam met name over hoe de Graafschappen het doel zetten. Zeer defensief. Het wie uitermate defensief. Het wie een soort handbal-idee, kopcirkel en daar stond het soortje. En op zich vond ik dat ze dat net iets heel onaardig dienen bij Arjen van der Heijden. En dat dienen ze fantastisch. Want Cambuur trapte net in de val van... Oké, daar staan ze. Weet je wat we doen? We gooien ze maar hoog in de pot. Dan is het kansloos. Dan krijg je nooit een goal. Dus dat dienen ze niet. Dus van links naar rechts, van links naar rechts. In de kaas, nog een keer aanspelen. Weer in de kaas, naar rechts, naar links. Dus dat verklaart ik, dat balbezit. Maar dat kwam voornamelijk over hoe de Graafschappen deel zetten hier. En ik vond dat uitermate tricky. Want er komen in zo'n wedstrijd altijd 2, misschien 3 momenten... dat die zinstander gevaarlijk eruit komt. Ja. Het zij via een overtreding ergens op een ongelukkig moment. Het een vrije trapsjongen die het heel gevaarlijk weer. Het zij een steek. Van der Heijden, die op een gegeven moment gewoon zitten maat en die lang. En dat ik met complimenten aan Marinus Dijkhuizen, maar die heel gewoon voortreffelijk dat zit. Dit is wat hij dwankoer. Ja, Dijkhuizen is trouwens wel vreselijk lelijk op El Kadiri, hè? Want terecht. Ja, 100%. Ja, maar en dit heeft niks met matenaaierij van Mark te maken. Nee. Je ziet heel duidelijk dat die jongen een kopstootbeweging maakt. Ja, en dan moet je inrukken. Ja, dat is hetzelfde met natrappen. De bal is niet in de beurt. Het natrappen is, moet je er ook uit, hè? Ja, is hetzelfde. Je hoeft niet hij valt niet, hij wil staan. Hij zei alleen, hij deze en Mark deze gezicht nog wat naar achteren. En die zei op een gegeven moment, ben je van Mafkees? Ja, en terecht. Wat een... Natrappen, je hoeft niet een finale kapotteskoppen. Natrappen is natrappen. Het heeft niks met een duel te maken. Dit had ook niks met een duel of iets te maken. Dit is gewoon, maar als je die selecties nou gewoon vergelijkt, hè, en dan vooral de eerste 11, van bijvoorbeeld een De Graafschap met Cambuur, maar ook een Almere met Cambuur, of een ADO met Cambuur, of een Barcelona 2 met Cambuur. Nee, een Top Os met Cambuur. Cambuur is toch veel beter. Op elke positie zou ik denken, geen enkele speler van al die clubs die ik nu noem, maar nou willen ruilen met Cambuur. Nee, maar nou ga je weer. Nou, dat zijn spelers die, als je nu die selecties allemaal, hoe ze nu zijn, dan gaan wij weer 12 weken terug. Maar is de selectie ook zo. Toen hier niet van Isham Ferra. Ja. Niemand. Daan Visser basis? Niemand. Of niemand. Daan Visser basis? Nou, niet zoals hij zich nou ontwikkeld heeft. Nee. Dat was 5-6 jaar geleden was dat ook zo. Had je ook, hè, dat noem ik wel eens met de meest hoedemakers van Jong AZ. Die waren in juli niet zo goed. Nee. In augustus waren ze ook nog niet zo goed. Maar ze werden steeds wat beter. En dat is met nu ook zo met Cambuur. Baouf, tuurlijk is dat een jongen met potentie. Maar die heeft zich wel aardig ontwikkeld hoor, de laatste maanden. Daan Visser, idem dito. Ferra, idem dito. Sjöstrand. Ze hadden geen spits. Hè? Of Jort van der Sande nu in de spits. Vind ik een uitkomst. Hè? En met Balk op 10 dan als loper. Was 10 weken geleden niet zo. Als je toen die selecties van iedereen naast had gezet. Dan hadden ze gezegd van nou, Cambuur plekje 6 tot en met 9.
zou reëel zijn. Ja, ik zag de eerste oefenwedstrijd tegen Drachter Boys. 3 tot 5 zou reëel zijn. Maar Willem II qua selectie Nee, normaal Willem II Almere 1 en daarachter Cambuur. Met goede Druif selecties, en die hoor. Rijkhoff. God, jongens, alsjeblieft. Ja. Maar nog even hoe Diemers. Alleen komt er niet uit bij hun. Nee. En Komt Cambuur ontwikkelt zich heel goed. Ja. Sandor, want we kennen Mark Diemers allebei. Het is de beste vriend van Andor, trouwens. Ja. Hè. Maar Diemers is natuurlijk heel erg van de assistjes. Hè. Dat hoort je al. Als wij zeggen, Diemers heeft 6 assistjes. Het 4 minuten later heeft een appje. Ja. Het ben er 8. Ja. Hè. Maar, dus dan maak ik een rectificatie van. Dus Mark bij deze heeft 8 assists. Maar, Doos Sjoster, kijk wat op een oren wie is er nog, toch? Ja, maar dat weet Mark ook wel. Wij zaten wel eens te horen, want ik zei... Ik was ook altijd van een assist. Ik vond een assist veel mooier dan een goal maken. Dat heb je soms of niet. Ik vind een assist die echt klopt. Maar wat je in je hoofd hebt... Die paas van Verra wat is Ja, dat? maar dat is een assist. Ja, het was geen Tegen Jong Utrecht. Ja, maar ook in de Graafschap. De Graafschap had hij na een kwartiertje zo. Ook een paas door de linies op. Ja. Diemers op Zeestrand of zo? Mark, nee. Ja, maar Mark ook op Isha Verra. Ja, ook nog. Dat is een assist. Ja. Dat was echt een hele mooie bal van Mark. Daar Maar- zit erg gevoel in. Maar corners? Corner is geen assist. Mark scroost even mooi. Waarom is een corner? Nee, ik vind een corner geen assist. Maar Want? Waarom net? ja, je schiet die bal gewoon voor. Ergens in een ruimte. Ja, toch? Of niet? Als je nou een bord neerzet met zo'n gat erin. Je schiet hem echt niet precies door het gat. Je schiet een bal gewoon, een corner schiet je gewoon in een bepaalde zone. een bepaalde zone, ja, Dat schiet je kan de hem eerste wel in. paal zijn, dat kan richting tweede paal zijn, dat kan richting 11 meter zijn. Maar je zegt niet van, nou, dat poppetje staat daar. Ik schiet nou precies op dat poppetje en dat poppetje die komt nu binnen. Nee, joh, mensen lopen in. Maar dan blijft er maar 1 over van Diemers? Nee, dus Diemers heeft dus nog zo'n assist. Die goal van Boven, die lopen we erop. Die kans die Verra mist, ja, dat is heel frustrerend voor Mark. Dat had ik ook altijd. Ik denk toen al even, jongen. Die hele bal van mij is niks meer nu, hè? Nee. En die bal van Mark, die was echt met gevoel, hè? Die was echt goed. Maar die is gewoon niet meer, want dat is niks. Nee. Omdat het geen goal is. Maar dat was wel een assist. En wat Zeker. nou, want die voor de wedstrijd, dan doen ze altijd trainingen, hè, op spelhervattings. En ik zeg Aron Vreed, bedoeling wie dat Amova naar de eerste peel kwam. Hij lijkt aan Mova. Die zo trokkoppen. Maar dan, wie is het er wel op dat er een gedachte achter zit? Nee, maar er zit altijd een gedachte achter. Maar kijk, zo'n bal van Mark op Verra in de eerste helft, die kan alleen maar op Verra. Die moet die snelheid hebben. Ja. En die moet tussen die verdedigers inkomen. Dat is echt een bewuste bal, zeg maar, op die snelheid. Ja. Een corner, tuurlijk moeten mensen gaan lopen. Dat zijn afspraken. Mensen gaan eerst de paal lopen. Maar stel dat er nou iemand van de tegenstander net even daarvoor komt en hij is net wat te laag, wordt hij weggekopt. Weet je, er zijn zoveel mensen, dus je geeft hem niet op precies 1 poppetje, precies op dat moment. Sorry Mark, ik heb mijn best die om die er nog bij te krijgen. Nee, maar de dat telling is van mijn Sander. persoonlijke mening. Hè? Dus Mark van Ouwen gewoon zo'n assist. Jongens, 2 jongens die vaak op de bank zitten. Bram Marsman en hij wie dus de vervanger van Thomas Galvez. En Joram van der Veen, die ben nou de doelpuntenmakkers. Dit we even jaren naar de reactie van Joram van der Veen. Ja, fantastisch. Dit is echt een jongensdroom waar ik heel lang op heb gewacht. Ik denk ongeveer 2 jaar. En dat dat nu eindelijk gebeurd is, dat is heel mooi. Daar ben ik heel blij mee. En ik ben gewoon blij dat ik het team heb kunnen helpen naar de overwinning. Ik speel al heel mijn leven bij Cambuur, dus dan is dit echt waar je hele leven naartoe werkt eigenlijk. En dat het nu eindelijk gebeurt, dat is gewoon prachtig. Zullen we eindigen met de krantenkop? Joram van der Veen, shit Cambuur naar de koppositie? Zullen we doen? Zet jij hem erin? Ja, dat is mooi toch? Joram van der Veen, echt jeugdproduct. Ja, jong iets snits. Hij had jarenlang voorzitter bij ONS West. Jawel. En had de hele jeugdopleiding door Roen. En voor hier echt een heel moeizaam ierhoorn. En hij ziet er eigenlijk vaker net bij als Wol. Moest eigenlijk altijd maar de onder 20 mei. Maar Henk de Jong zei, hij is kerel worden. Hij is van een jonkje, is hij een man worden. Hij stiert er nou. Had al in de basis stiend. Zijn jong AZ een paar weken geleden. Ja, nou dus zijn eerste doelpunt. Die echt prima. Ja, hoe goed is hij? Is hij Visseriaans? Visseriaans? Appels en peren. Visser speelt over 1 of 2 jaar in de Eredivisie. Joram van der Veen? Nee, dat moet ik zeggen. Oké. Ja. Nou, bij het eindsignaal in elk geval zien er een heel soort Friesen fit trouwens. op het veld. Even hier naar de reactie van Henk de Jong daarover. De jongens die scoren is geweldig. Hè? Dat is mooi. We eindigen volgens mij met 3 Jouters. 2 Harakitjes, zeg maar, in de zuster van je dan. Maar en een Sneker. Dat ben 6 man uit de omgeving. Ja, dat is wel leuk. Hè? Dat had vaak net in een trom, maar het is wel mooi. Ja, dat is toch super eigenlijk?
Ja, maar nu nog even. We hadden in het begin namelijk, we hadden een heel gesprek, maar daarvoor was ik de vraag van, kan je de doelstelling bijstellen? Aanpassen, toch? ja. Aanpassen. En ik zei dus ook nee. Maar ook daarom eigenlijk. Vanwege hele jonge jongens, jonge ploeg. Ja, kijk, als je ziet wat erin komt, dat is heel leuk, hè? Dat is heel mooi en dat is prachtig en dat is uit eigen jeugd. Maar zijn op dit moment nog niet top 2 waardig. Snap je wat ik bedoel? Ja. En nu is alles nog redelijk fit. Maar als je het over een heel seizoen ziet en je moet op een gegeven moment 3 jongens echt inpassen in de basis, is dat fantastisch voor hun ontwikkeling ook. En zij zullen ook beter worden. Alleen zij zullen niet in één keer top 2 KKD-niveau continu laten zien. De selectie is gewoon wat smel en je moet er eigenlijk net om denken. Stel je voor, we hopen het net, dat Mark Diemers blesseert trekkert. Dan heb je het probleem. Nee, absoluut, maar dan heb je sowieso een probleem. Want Mark is gewoon wel buiten categorie in deze selectie. Alleen los daarvan, als jij nog 2, 3 jongens moet missen om blessures of schorsingen in 1 wedstrijd, dan wordt het gewoon wel wat kwalitatief op dit moment iets minder. Met heel veel potentie, maar niet top 2 waardig op dit moment. Zo eerlijk moet je wel zijn. Dus ik denk dat de doelstelling heel reëel is. En als je jonge jongens nu dan mag inpassen op een manier, zeg maar, hoe je het zelf heel graag wil als trainer, in plaats van dat je continu moet, maar je kan ze op deze manier brengen, ja, dan kan het een hele leuke selectie worden. Want ik vond wel dat Bram Marsman dat op een voortreffelijke manier invulde. Hij begon voorzichtig. Ja. Eerst wel eens even in de taak, zal ik maar zeggen. Stadig begon hij wat los te komen. Begon hij met overlaps. Ja, en dat eindigt dan vlak voor rust in het doelpunt. Dat was natuurlijk eigenlijk bijna een jongensboek van hoe hij die positie invulde. Uiteindelijk eindigt het ook weer met kramp, hè? Met snijper. Dat toch, wat ik dacht. Ik denk, ze zit hem daar. Ja. Hij schiet hem. Ja. 65 minuten, hè? Hij is er samen ook, hè? Boven de Noordtribune zetten. Maar wel rap, toch? Is te vroeg, toch? Of kan dat? Maar dat is als je niet... 22 is hij inmiddels. Ja, tegen 10 man. Al een half uur. Ja. Hoe die doelstelling Henk de Jong zei, eind november, dan hebben we haast alle ploegen aan. Dan zullen we weer even. Ja. Oké. En daar komt nog het decembervoetbal van het berucht van Henk de Jong. Berucht. Nee, maar dat is ook terecht. En in januari en februari is het ook nog zo. Van dat klote weer, klote veld, alles is niks. Klopt. En harde wind, regen. Lang in de bus. We hopen gewoon, jongens, dat Ismaël Boef heel gauw weer rondkomt. Want ja, die doet het nog mooi onder het WK in Marokko. Hier toch aan de tafel. Wat vind je toch van Amova? Hoe heet het? Hij lijkt Amova. Nee, ik las een verhaal over Amova. En weet ik veel waar. Maar jongen, hoe die jongen hier komt, met wat privéproblemen, gaat naar het buitenland, komt erom bij Cambuur, is eigenlijk te goed voor de eerste divisie. Vies had het echt? 100%. Ja. Ja, door die problemen pakt de Eredivisie hem niet en pakt een Eerste Divisie club nu wel. Ja. Goed gezien. Ja, absoluut. Telefoon. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Goedemiddag, met Ridda. Dag Ridda Deroui. Yes, zeker. Je werkt bij de NOS en je volgt het WK onder de 20 op de voet. En Marokko in het bijzonder. Ja. Jij ziet alle wedstrijden en niet alleen, ook alle trainingen, hè, van Marokko. Ja, elk filmpje wat op social media komt, zie ik. Oké. Nou ja, onze vraag is eigenlijk van, hoe goed doet Ismaël Bouf het? Ja, bovengemiddeld goed. Ik bedoel, hij is een vaste waarde in het elftal. Heeft bijna alles gespeeld. Speelt elke wedstrijd boven iedereen zijn verwachting. En heel het land, eigenlijk niet eens heel het land, heel de wereld is lyrisch over hem. Echt waar, hè? Maar vooral ook in Marokko. Ja, zijn ze heel enthousiast over hem? Ja, zeker. Ik bedoel, op social media en in alle groepschats en in Marokko, de bevolking wordt er super lyrisch over hem gesproken. En niet alleen omdat hij zo'n groot talent is, maar ook gewoon omdat hij is zo kalm en zo... hij speelt gewoon alsof hij al jarenlang in het elftal speelt, zeg maar, weet je wel? Mooi voorbeeld was ook, denk ik, die bal die hij tegen Zuid-Korea van de lijn haalde. Want daar zie je heel bewust, hij kiest er niet voor om naar die aanvaller uit te stappen. Maar hij loopt door en hij haalt die bal van de lijn. Daar zie je ook in dat hij dat al herkent op zijn leeftijd. Juist, dus het is inderdaad heel bijzonder dat hij op zo'n jonge leeftijd al zo'n goed gevoel heeft eigenlijk voor de bal. Maar ook gewoon zijn positiespel en zijn kracht en zijn inzet. Ja, het is gewoon echt bijzonder goed wat hij laat zien. Ja, in de kwartfinale hebben ze gewonnen van Amerika. En ze staan nu in de halve finale. En eigenlijk kan je zeggen dat Amerika was de grote favoriet.
Nee, Amerika was absoluut een van de favorieten. Die hebben Frankrijk eerder dit jaar 5-1 verslagen. En op dit toernooi hebben ze al 3-0 gewonnen van Frankrijk in de groep. Dat wordt de makkie van de week. Dus, en nu moet Marokko dan tegen Frankrijk. Ja, als je Amerika dan 3-1 verslaat, zou je zeggen op papier dat het wel goed moet komen. We worden wereldkampioen! We worden wereldkampioen. Het is niet... het zou geen gek idee zijn. Ik bedoel, 20 jaar geleden hebben ze een keer de halve finale bereikt. Nu weer. Maar als ze de finale bereiken, dan is de beker binnen handbereik. Doet de echte wereldtop eigenlijk wel mee onder de 20? Want soms zie je ook wel weer dat die spelers dan soms... Het zijn 19, die zijn zo goed dat ze wel gewoon met Real Madrid meegaan en die na zo'n WK. Weet jij dat een beetje? Kijk, tuurlijk. De Lamine Yamals van deze wereld, die doen niet mee. Bedoellijk, maar zo heb je... de grote talenten doen allemaal wel zeker mee. Alleen, je moet wel echt heel goed zijn dat je, om niet mee te hoeven, zeg maar. Dus dan heb ik het echt over inderdaad de P3's, de Lamine Yamals van deze wereld. De Doué, dat soort gasten doen niet mee. Maar verder zijn er wel... Verder doen bijna alle talenten wel mee. Ja, maar Pedri doet dus niet mee en Yamal ook niet. Maar Baouf gelukkig wel. En ik heb begrepen, ze zijn zo enthousiast over hem in Marokko. Er wordt zelfs gesproken dat hij misschien wel wordt opgenomen in de selectie voor de Afrika Cup. Kijk, het is een bekend probleem inmiddels dat we achterin echt een nummer 4 missen. En dus op social media en overal wordt er wel echt gesproken van... waarom geven we hem gewoon niet de kans? Want hij staat er, hij doet het goed. Dus waarom niet, zou ik zeggen. Ja, maar dan zijn we dus in Leeuwarden, zijn we Baouf in februari ook weer kwijt. Dat is wel het risico, ja. Maar ik kan je wel geruststellen dat de bondscoach niet zo heel happig is op nieuwe spelers oproepen. En al helemaal niet een maand voor de Afrika Cup. Dus ik denk niet dat je daar bang voor hoeft te zijn. Maar de kans is aanwezig. Oh jee. Nou goed, in ieder geval aankomende woensdag speelt Marokko met Baouf tegen Frankrijk de halve finale. En wanneer kunnen we dan voorlopig weer terugverwachten in Leeuwarden? 1 november. 1 november? Jong Ajax. Ik denk voorlopig nog niet. Voorlopig nog niet. Maar tegen Jong Ajax is hij er weer bij. Dat is 1 november. Oké. Ja, dat denk ik wel. Oké. Hey Ridder, hartstikke bedankt dat jij weer in de uitzending wilde zijn. Yes, geen probleem man. Hey, succes daar. Oké, doei. Ridder Deroui is sportjournalist van de NOS. Ja. Jongens, stel wel eens een keer een groot toernooi spelen. Maar Jong Oranje? Nee, wij zouden toen naar Australië, hè? Voor de Olympische Spelen in Sydney zou dat. Ja. Maar ja, daar moeten we vliegen. Ja, nee, ik de auto kreeg dat de 4. Nee, dus dat ging niet door. Dat ging niet door? Nee, oké. Geert, do heeft Simon Kistenmakker, heeft mijn makker? De Kist, ja. Frits Korbach? Ja. Hamburger? Ja. Theo Verlangen? Net niet. Oh, heeft Jan Bens nog mij maken? Nee, ja, ik ken die foto. Ja, Leo Beenhakker. Ze noemden Theo Verlangen op een bepaald moment, deed hij het heel goed. Theo de Topper. Theo de Topper. En toen ging het allemaal even mis. En dan zie ik nog die kop voor me in de Voetbal International. Theo de Topper. Theo de Topper? Ja. Maar van Doviest Henk de Jong de allerbeste? Nou, hij is het meest succesvolle, maar we toch constateren. Ik bedoel, wat hij presteert. Maar ik vind wel dat hij het goed doet in de zin van... Maar dat is mijn indruk, en anderen kennen er misschien meer verzezen... dat ik denk dat hij zijn taak een beetje oors oppakt. Hij heeft natuurlijk een prottig contact met Sandor. Dat ben puur voetbalinhoudelijke zaken, werd hij hem in bijpraten lid. Dat is heel goed. Maar hij heeft echt een technische staf, werd hij heel goed naar lust. Dat is mijn indruk. En die liet die echt wel zijn gang in. Dus, en dan krijgt hij een beetje een orenfunctie. Dan wordt zijn rol wat oors. Ik denk dat dat heel goed werkt. En als hij dat kan en docht, dan vind ik dat echt heel goed van hem. Ja, heeft er nog altijd een soort contact met Henk? Ja. Zeker. Maar dat doet hij ook. Doet hij nou meer dan vorig jaar ook. Alleen ik zie hem ook wel nadrukkelijker coachen langs de lijn. Dat doet hij. Hij staat bijna de hele wedstrijd. Ja, en dat doet hij nu ook meer dan vorig jaar. Dus ik denk het hem mooi moet horen. Ja, maar daar krijgt hij zelf ook wel kracht. Daar put hij ook kracht uit, hoor. Kijk, en het is natuurlijk wel fijn als je als trainer zijn trainingen over kan laten, zeg maar, aan je staf. Ja. Hij uselt complimenten op een bepaald moment van dat ze. Ja, dat je daar vertrouwen in hebt. Heel creatief en dat hij daarvan geniet te komen dat hij dat oorlid. Ja, en daar heeft hij dan vertrouwen in. En dat geeft jezelf ook rust, hè, als trainer. En dan kan je in wedstrijden
Je kan de jongens zeg maar laten kijken ook. Maar je kan zelf ook meer weer gaan coachen. Want je hoeft niet overal aan te denken en naar te kijken. Elke pion te versleuren zelf. Nee. Hè? Maar goed, hij is in elk geval zeer succesvol. Hij is een paar keer het kampioen geweest. En ik promoveerde natuurlijk. Ze staan nou weer boppen in de KKD. Maar critici zei ze dan ook van... Ja, maar Henk heeft nou echt geweldig materiaal. Dan die vraag hier dan. Pak een beet. Zozulte, hier die nou echt met dit materiaal Bob Onstien. Ja, dat denk ik dus net. Want hij heeft wel hele bijzondere gaven en kwaliteiten, Henk. Daar kunnen we natuurlijk net omheen. Hij had iets. Ik zei maar dat is een vraag. Sorry dat je ontbreekt. Maar dat is ik zou vragen. Wat moet je dan? De keer ja op zitten, keer ik nee op zitten. Want maar dat is natuurlijk is het een goede ploeg. Dat vind ik. Alleen misschien is het wel een goede ploeg omdat Henk Del zet. Dat zo stoos is het, denk ik. Nee, dat gaat niet eens om. Maar dat is met Koeman ook zo. Ja, had een andere trainer ook met 4-0 van Finland gewonnen. Waarschijnlijk wel. Ja, het zal, ik denk het wel. Maar ja, dat is wel een heel proces. Hè? Waarom is Depay is hij nou topscorer? Misschien heeft het met Koeman te maken. Ja. Dat hij hem wel kan raken op een bepaalde manier. Of op een bepaalde manier laten spelen. En waarom krijgt hij ze wel scherp voor Finland naar dat check daar in Litouwen? Maar misschien heeft het niet eens met een trainer te maken. Misschien vinden de jongens het wel leuker om in een mooie grasmat in de arena te spelen in plaats van op een bouwveld. Op een baggerveld, ja, jongens, dat is... En daar kan een trainer alles van zeggen, hè, op Malta. Als je straks van de keer promoveert... Laat het dan Henk de Jong. Maar laat het dan ik aan Henk de Jong dat ze 2 keer degradeerd binnen. Ja, ik vind beide te veel. Dat klopt beide niet. Weet je wel? Dus daar ben ik wel met eens, Roelof. Het is natuurlijk een samenhang van al die factoren. En dat van kwaliteit in je selectie, van breedte in je selectie. En hij doet het goed. En dat blijkt ook aan alle cijfers wel. Maar daarnaast... Ga maar eens een jaar trainer zijn van Cambuur. Nou, ik met zal je wel vertellen. alles erop en eraan. Hè? Daar vies toch niks aan. Nee, maar en met... Wat doet dat met je dan? Nou, gewoon, maar blijf dan maar gewoon lekker bij jezelf. En verkoop de club maar goed. Ja. Hè? En hou maar rust binnen de club. Ja. Doe dat maar. Er zijn zoveel trainers gesneuveld de laatste 25 jaar. Ja. En waarom sneuvelt Henk niet dan? Ja, precies. Dat is ook een kwaliteit. Ja. Hij is toch goed voor zichzelf. En dat ging niet altijd goed met de club. Nee. Maar och jongens, er zijn zoveel gesneuveld. Of het nou 3 maanden was, of een half jaar, of een jaar. Ja, maar dat klopt. Maar wat bedoel je dan? Van hij zorgt goed voor zichzelf? Nou ja, natuurlijk weer zijn Henk een goede trainer. Zorgt goed voor zijn spelers. Maar Henk is natuurlijk ook wel in. Die is goed van zichzelf zorgt in de zin van dat hij goed oerkomt. Dat hij de goede meesten om hem heen verzamelt. Dat is een kwaliteit. Ja. Maar het is iets wat hij heel goed doet. Ja, maar ze het wel doen. Ja. Want als het niet goed gaat, dan is het wel verantwoordelijk. Kijk, Foppa had het vroeger toch ook? Ja, lag het nou aan Foppa of aan Riemer? Nou ja, beide natuurlijk. Ja. Net zo goed als het nu door ligt aan Lars of Henk. Nee. Lars het hele goede spelers binnenhaalt. Maar ook in samenwerking met Henk. Maar dan missen we ook nog één. Of misschien wel meerdere. Want je hebt het over Baouf. En je hebt het over Ferra. Sjeestrand. Ik had ze nog nooit gehoord. Maar het is wel gevaarlijk. En ik vind het ook wel eens lastig. Omdat ik ze persoonlijk ken. Hè? Ik ken Henk natuurlijk heel, heel goed persoonlijk. Maar Ruben ken ik ook persoonlijk. Dus dat is heel gevaarlijk of moeilijk om over te praten. Maar dat is echt een ongelooflijk talent om te scouten, om talent te zoeken. Dat is niet normaal. Hoe kom je daarbij? Ja. Maar Sander, daar is mij voor zwaar. Want imiteert dat Ruben bij het eerste Hayim te jaren de beelden oppakt en daar gaat ook een rol in spelen. Dat klopt, maar dat heeft met tactisch systeem te maken. Hè? En Ruben kan ook echt goed training geven, hoor. Hij heeft nou een andere functie. Alleen, die jongen heeft wel echt oog voor systemen. Wat voor spelers heb ik nodig? En die gaat op zoek. Maar dan moet je ze ook nog kunnen vinden. En dan moeten ze nog betaalbaar zijn. En dan moeten ze nog kunnen komen. Maar ze moeten eigenlijk ook het niveau wel aan kunnen. Maar dat is lastig. Nee, dat is heel lastig. En ik moet eerlijk zeggen, en wat ik zei, het is moeilijk, omdat ik ken ze persoonlijk. Alleen daar moeten we niet aan voorbij gaan. Want dat is echt een kwaliteit van die jongen. Ja. Roelof, Heerenveen had verleden week oefend in Pek Zwolle. Maar een variant. Václav Sijk in de punt en Dylan Vente op het zien. Ja, dat was de helft. Ja. Sijk speelde de eerste helft in de punt. Maar Kai Jansen, uit Meppel, op het zien. Maar goed, vooral die combinatie mooi Vente op het zien. Ja. Hier is het wel eens een uittocht? Nou, is het in Utrecht had ze natuurlijk in de eindfase extra spelen. Maar succes, want toen joeg Sijk een enorme mooie stekbal. Was hij weer op Vente. En hij Vente dat wippeke. Ja, zeker. Dus die tellen was assist. Ja, dat is een assist. Ja, dat is 100% assist. Is dit... Ja? Ja.
En wij zitten op dezelfde lijn. Ja. Maar als je in de laatste 10, 15 minuten of misschien wel een volledig tweede helft wat meer druk spelen was, is dat ik wel een goede manier. Die vastkracht zeik is ik wel een beetje een ruwe diamant. Een bolster, ja. Ruwe bolster, blanke pit, hij gaat overal dwars doorheen. Hè. Robert Veldman, ik wil al schrijven, moet wel omdenken dat hij niet dwars door een speler of door een deur heen loopt, want zo spelen is het wel een beetje. En hij komt natuurlijk op die voetstingen bij Excelsior, dat zit wel een beetje in zijn spul. Dat is aan de ene kant zijn kwaliteit, wat er ik wel een beetje Dat is zijn kwaliteit, ik hebben dat een spits een goal maakt. Nee, maar de kwaliteit is, het zit iets in kwaliteit dat hij emotioneel is in het spul. Ik herken het een beetje. En dat hij dan dat er ik inlezen in je voetbal. Dus dat vind ik dan wel mooi op de Sjen. Alleen dan ga je maar misschien iets stoeker worden, iets slimmer. En of het de toekomstige spitsen van Heerenveen. Nee, dat dan weer net. Dat ga ik dan weer bij. Maar dat vind ik dan wel mooi om te zien. Maar of dat Meerveld is natuurlijk volle meer een echt zien dan een Vent. Een Vent is een 100% nummer 9 die heel goed is. Ik wil niet bij voetballen. Ja, maar Vent, eigenlijk wat Meerveld maar toch gewoon op het zien bij Heerenveen. Ja, maar zoals Roelof zei, die in een eindfase als druk zetten was, dan kist heel makkelijk maar de Joggen en het zien. Ja, maar dat ken ook met een Brouwers, jongens. Dat hoef je niet per se met 2 spitsen te doen. Hoor. Nee, dat klopt. Als dat erachter maar weer klopt. Dus maar Meerveld is wel een andere speler. Dan ook maar doorstapt en Van Overheem dan ook maar... Dan. Wat vind je van Heerenveen? Vind je het leuk om naar te zien? Ja, ik vind het echt leuk. Nee, dat meen je serieus. Het is voor het eerst sinds 10 jaar, denk ik, dat het echt weer leuk is om naar te kijken. Dat is de beste ploeg van de laatste 10 jaar. Maar laten we ook zeggen. Maar dat heb ik heel vaak gezegd hier. Waarom te rekenen, ja. Nee, ik heb het best wel vaak gezegd hier ook. Van, kijk, ik hoopte dat Heerenveen op een gegeven moment, en 5 jaar geleden was dat ook zo, of 4 of 6 jaar, dat zij naar een trainer op zoek gingen die het stadion weer vol kregen. Ja. Omdat Heerenveen, die gaat niet zomaar degraderen en die wordt ook niet zomaar kampioen. Nee. Dus, en die gaan ook niet zomaar derde worden en ook niet zomaar na-competitie spelen. Naar beneden dan, zeg maar. Dus dat is altijd plekjes 6 tot en met 13, 14, bij wijze van. Wij hebben je te nog een pleidooi houden voor Dick Schreuder. Ja, en toen is Veldman is ook even te sprake, maar ook Schreuder, ja, klopt. En ik ben blij dat Heerenveen nou weer leuk voetbal laat zien. En dat het stadion ook weer vol komt. En kijk, zij staan te laag op dit moment. Nou, als je kijkt, als je ernaar kijkt en als je ziet hoe het gaat en wat voor kansen ze creëren en hoe het eruit ziet. En dan staan zij gewoon te laag en zij hadden echt meer punten verdiend. Ja. En, dus dat vind ik mooi, hè? Zo Rivera op links, Trensko op rechts. Meerveld, Brouwers, Lindau, Van Overheem centraal achterin vind ik een hele goede set. Ja, en dat heeft puur te maken met een opbouw. Dus dat heeft puur te maken met balbezit. Voetbal. Gedachte balbezit, zeg maar. Dus dat heeft niet te maken met als jij Haller tegen je hebt van Overheem. Ja, jij gaat alle kopduels even winnen. We gaan het verdedigend neerzetten. Nee, dat heeft puur te maken. Dat kost mooi Sjen in de wedstrijd Sjen FC Utrecht. Toen speelde hij hier de wedstrijd ervoor. In het centrum speelde Sjen Utrecht. Zei, ja, maar we hem dan al wel del zetten. Want daar zit die lange Fransman, die Haller. En jongens, flauwekul, joh. Nee, maar ook dat. Tuurlijk, wij hebben dat met Bijker gehad vroeger. En met Martijn Verlaan wel. Martijn Verlaan, ja. Is ja, Lucas Bijker hebben dat gedaan, hè, centraal. Ja. Maar als je daarvoor kiest, dan accepteer je dat er soms een balletje binnengekopt wordt. Punt. In een seizoen. Ja. Dat moet je accepteren. Ja. Want ja, die gaan wel kopduelletjes verliezen. En ook wel eens voor de goal. Alleen, je kiest daarvoor om in het grote geheel beter te zijn aan de bal. Waardoor je meer kansen gaat creëren. Waardoor je meer kansen hebt om wedstrijden te winnen. En dan neem je voor lief dat een balletje een keer ingekopt wordt. Nou, en als hij dan ingekopt wordt, dan wordt het altijd weer gezegd van ja, maar hij is te klein en dan moet je dat klopt. Maar dan moet je dat ook in die andere 5, 6 wedstrijden zeggen als het wel goed gaat. Eens. En je voetballend beter bent. Ja. Ik weet dat Luc Brouwers, die is ook fan van deze sportcast. En er is nou ook wel wat kritiek op Luc Brouwers, de onvierde van SC Heerenveen. Want supporters van Heerenveen, die hebben nou ook zoiets van ja, we willen meer voetbal op het middenveld. Dat zou eventueel van Overheem weer waarom komen naar het middenveld. En dat zou dan eventueel ten koste gaan van Luc Brouwers. Wat vies je daarvan? Ja, dat vind ik de grootste onzin die er is. Goed zo. Ja, dat meen ik. Ja. Want Luc Brouwers kan echt goed voetballen. Die is heel belangrijk in het aansluiten en het terugsluiten ook weer. Hè, verdedigend gezien. Maar hij is ook een verbindingsspeler. Hij heeft ook nog diepgang. Ja, hij maakt een foutje ten Excelsior. Dat klopt. Dat wordt 0-1. Nou, weet je. En, dat is een incident. Nee, maar er zijn natuurlijk heel veel mensen
die hem daarop afrekenen. Hè? Dus het wordt al gezegd van, nou, Brouwers die heeft nog niet gescoord dit jaar. Ik noem maar even iets. Nou, dan maakt hij zo'n foutje. Ja, hij met Ruud. Ja, want zo kortzichtig is het allemaal. Dat is het opportunisme van volgens mij. Nee, maar dat is ook zo. Maar ik vind het echt onzin. Want als jij een middenveld hebt met Meerveld, Brouwers en Lindau... en je hebt ook Van Overheem achterin... en je hebt die 2 buitenspelers... jongens, dan ga je kans op kans creëren. En dan ga je ook een wedstrijd verliezen. Maar je hebt stadion vol. Goed genoeg voor de play-offs? Dat denk ik uiteindelijk wel. Ja? Ja, Oké. heb ik ook geloof het heilig Het is het voorspeld? Ik heb voorspeld. geloof het goed zo. heilig in. Nou, dan ben je ook aan Maar nog één. Wat Van Overheem ging nu naar achteren. Dus nu is het oplost. Maar op een gegeven moment was het natuurlijk discussie. Van Overheem, Brouwers, Meerveld, Lindé. Ja. Als je nou moet kiezen uit die 4. Ja. Het is een beetje... Ja, maar dat hoeft nou dus net. hoe dan niet meer. Maar dat was natuurlijk wel de discussie. Ja. En dan ging je wel voor zich zeggen... misschien sneuvelde je dan wel Brouwers. Ja. Toch? Dat was toen eigenlijk een beetje de kritiek en de discussie. Dat kan. Maar dan kan je ook Lindau nog... Of Lindé nog slachtofferen door Van Overheem daar neer te zetten. Dat doet pijn. Ja. Lindé, goede voetbal. Nee, maar ik bedoel meer als je toch moet kiezen. Ja, maar goed. Maar Hoe we net moeten kiezen. Ik weet niet. Ik snap deze hele vraag net. We zitten toch altijd. Luc Levert. Luc Levert. Jongens, we binnen er rond een heel soort joggersvragen binnenkwamen. Dit is een vraag van een meneer die neemt hemzelf Pieter. Ja? Dag Pieter, hij zei Sandor, maar kan u de beker serieus nemen? Nee. Nee. Hoezo eigenlijk? Ik ben het eigenlijk in 99% met je eens. Maar Ja, daarom is hebben het we wel eerder over. Ja, maar hier hebben we eerder over. het toernooi wat er is, man. Nee, voor Cambuur niet. Voor de Cambuur Grijze niet. Muis in de Eredivisie wel. Ja, Dan voor de is een grijze beker- maas in de nee. Eredivisie wel, maar voor Cambuur niet. Ja. Het mooie net ten koste ging van de eigen competitie. Deze persoon, heet Jelle Bangma. En die vreeg het, omdat hij Sandor, waar van de huidige selectie zouden ze toch mooi nemen naar de Eredivisie? Nou, dat is in ieder geval Ferra, Sjöstrand, Mark, Amova, Bouhoef. I like a Mova. Bouhoef, Jansen, Daan Visser. Daan Visser. Oh, dat ben een heel soort, jongens. Ja. Oh, dat het Galvez. Balk? Nee. Balkie? Balkie net. Eredivisie hebben we het hoor, hè? Ja. Iets meer. Jort Nee, van hè? der Sande. Nee, ja, je moet wel een selectie hebben. Oh ja. Dus neem hem wel mee, maar hij speelt niet. Nou ja, dat zal niet dan mijn eerste keuze zijn in de Eredivisie. Terwijl zo. hij het op dit moment echt hartstikke goed doet. Van der Wilders. Sande. Eredivisie weet ik ook niet. Nee. Terwijl die het nou ook gewoon echt heel goed doet. Goed aanspeelpunt. Het is een geweldig Goede aanspeelpunt. momenten Hij komt hij op wint op middenveld. duels, jongen. Maar hij komt ook goede momenten komt hij in de bal spelen op het middenveld. Waardoor hij aanspeelbaar is. Waardoor je hem weer kan verplaatsen. En balk diep loopt. Waardoor ze niet echt doordekken. Hè? Niet altijd door kunnen dekken op Van der Sande. Dat doen ze goed hoor. Maar conclusie, jongens, er zit muziek in de selectie van Cambuur. ja, dat is een soort mooi in naar de Eredivisie. Ja. Dan nog een vraag. En dit is een vraag van Maarten. Ik heb het idee dat hij wel vaker voorbij komt. Maar nou is het, is Galvez echt een optie op size? Nee. Oké, Maarten. Ik hoop dat je meeschrijft. Ik snap het wel hoor, maar ik zou het niet doen. Oké. Maar ik heb het idee, ze staan gewoon dat Maarten de hele selectie opzij zou willen. Of is het een orenmaten? Nou, ik denk dat het hetzelfde maat is. Dit is een vraag van Rudy. Rudy die zei, vorig jaar wie is toch vrij stellig dat Cambuur net kleer wie van de Eredivisie. Maar is deze ploeg, zou hij de no-stit, wel kleer van de Eredivisie? Nee, dat zijn een stuk of 7. Dat ben diezelfde jongens weer. Ja, en die ontwikkelen zich waarschijnlijk nog door. Dus en misschien komen er nog een paar bij, maar dan nog moet je... Ja, jongens, je moet dan ga je al. Hè, wat ik net zei, als je nu noodgedwongen 3 spelers erin moet zetten en deze selectie zou het in de Eredivisie moeten doen, ja, dan kom je gewoon tekort. Maar ik is toch wel concluderen dat Cambuur no fitter is als Zeker, voor hier veel Cambuur vaster. meer kleren is voor de Eredivisie. Ja, het is veel vaster. Het is veel vaster allemaal. Het spel is vast, herkenbaar. Je ziet echt wel, het ziet er heel goed uit. Dus van Rier zeiden ze, als Cambuur nou promoveert, dan donder is er binnen een jaar vooruit. Zo stellig is nou net meer. Dat is 2 hier. Ja, dat is allemaal een beetje van Nee, maar ze moeten dan moet je sowieso een kwaliteitsimpuls hebben. Tuurlijk. Maar dit moet ook weer passen binnen een speelstijl en binnen de club. En dat kost ook weer geld. En hoeveel geld komt er vrij? En als je beoefent, kun je het hele stadion niet rollen. Nou, ik hoop dat ze... Ja, maar laat wil ik zijn als die...
Die heeft wel een aardig langdurig contract volgens 3 mij. jaar volgens mij, 2 jaar met een optie. Ik heb hem in januari mijn optie volgens mij. In februari is toch weer kwijt. Is Dus, mijn optie boven? weet ik, het waar ik net zei. Ik waar het wel te zeggen. Ja. 3 hier plus een optie. Ja. Bloot fjouwer, maar gelukkig hebben we Google Roelof in de hoes. Ja. En die zie ik het nou op. Ja, dan Ken heeft ik het nog Nee, even... maar dat is interessant hoor. en Dat is voor de club een hele Dat mooie... is natuurlijk een geweldige instruier dit. Als ze, hij is, Wat zou zijn jonge Sander opsmieten, Matt? Ja, maar dan moet je dus echt... Dan moet je echt miljoenen gaan Maar vangen. doe best het is Omdat je hebt een meerjarig Nieling contract. al 1,2 miljoen opsmieten had. Ja, maar dit moet... En het is een meerjarig contract. En het is een Marokkaans jeugdinternational. Jeugdinternational. Nee, Vroeger maar wie dus toch voetballer, Sandor. Tegenwoordig bist ook gewoon directeur. Dan is de zakenman. Plakken er een bedrag op. Wat maar oef kost je? Goh, jongen, ja. 3 jaar en een optie. 3 jaar 3 jaar en een Ze optie. heb ik je in Google vernederd. Dus 2,5 jaar, zeg maar. Een optie. Zou ik zo Nu moeten nog, zeggen. ja. Ja. Dan zeg ik nu 5,7 miljoen. Ja. Exclusief bonus. Ja. En 20% trofferkepercentage. Ja, die heb je er ook Er bij. moeten weer doorverkoopdingen. Ja, mooi jongens. 4,7 miljoen euro. Zullen we wel een record verkeerd voor de eerste divisie best? Maar als ik het nou goed heb, wat dan? Dan Mag pas ik ik de rest bij. die kop dan met huis? Ja, dan krijg je toch een originele sportcast. Daar komt Pieter Kooi persoonlijk bij Ja. je langs om die te bedanken. Je had ook de vraag, hè, Pieter? Pieter, ja, wie dat dezelfde Pieter? Nou, ik had nog wel een orenvraag. Ik had nog een vraag van Eldert Kuiken. Eldert Kuiken, die zei het Sandor. Daar was een uitsprutse visie. Daar hoort ik om vast. Maar soms vregen de wedstrijd ook om pragmatisme. Waar leidt die grens qua aanpassingen? Dat is het bijvoorbeeld nou bij Van Persie. Hè. Van Persie wie bij Heerenveen wie die heel idealistisch en naïef misschien wel, maar een extreme opbouw van achteruit. En nou bij letter had hij dat eigenlijk al onpast. Ik bij Heerenveen en nou bij Feyenoord zit heel dol het resultaat voorop. Maar hoe lang was het ook vast horen om in eigen visie? Zolang het spelersmateriaal wat je zelf tot je beschikking hebt, hetgene kan uitvoeren wat je graag wil, dan blijf ik daar aan vasthouden. Alleen dan ga je weer, als je op een gegeven moment een selectie hebt, of er komen blessures, of je hebt niet de selectie die je graag wil, of waarbij het een centraal duo bijvoorbeeld is. Daar zou ik altijd liever voetballers neerzetten. Omdat je voetballers kan leren verdedigen. En verdedigers kan je niet meer leren voetballen op een bepaalde leeftijd. Maar als je op een gegeven moment die keuze niet meer hebt, ja, dan zul je ergens een keer wat anders moeten gaan doen. Maar dat zal niet snel zijn. Want ook dan nog zou ik eerder dus een Van Overheem achterin zetten. Ook al zou er al een middenvelder achterin staan. En die is geblesseerd, zou ik nog steeds vasthouden aan... In eigen visie, ja. Ja, omdat dat ook herkenbaar is voor iedereen. Daar ben je vanaf moment 1 mee bezig. En kijk, Van Persie die heeft natuurlijk bij Heerenveen... vooral naar die 9-1 AZ. Ja, toen stopt het wel, eigenlijk, hè? Ging je iets realistischer spelen? Ja, maar realistisch. Maar het was... En toch vond ik dat wel jammer. Want het programma wat hij toen had gehad... dat was echt mega zwaar. Dus hij had de top 3 had hij gehad. En de top 3 of zo thuis. En dan had hij ook nog AZ uit en Utrecht uit. En dat was echt een mega zwaar programma wat hij gehad had. Hè? Op 1 wedstrijd na. En die wonnen ze ook. Ja. En toen gooide hij alles overboord. En ik snap het wel. Want je wordt gewoon afgerekend op resultaat. Maar toch waren dat ook wel weer hele mooie oefenwedstrijden natuurlijk. Om het echt te trainen. En dus ik zou het Zo niet lang heel snel mogelijk doen. vast worden om in eigen visie. Jongens, hij zit je weer, de sportcast mok. En Sander, die kijkt aan zijn nek hier mooi. Maar we kunnen naast een bij de 4,2 miljoen, hè? altijd klopt bij de 4,2 net plus 20% trofferkeepercentage en bonussen. Recordtransfer ooit in de KKD. Nou? 8,5 miljoen. Mickey van der Ven. Wolfsburg. Gaat hij dat halen? Boven? Nee, dus. Nee, dat gaat hij niet halen. Hebben we misschien een dealmaatje dat altijd dus net 4,2 miljoen wordt, dat wij misschien al een mokkerij van de sportcast bij een van Sander? willekeurig restaurant die snits kennen of zo? Was dat net op in. Ja, maar vanuit de KKD? Ja, van Volendam. Waren die niet gepromoveerd? Nee. Was KKD hoor. Oh ja. Ja, want die staat Sven Botman ook nog bij. Maar dat is een jonge Ajax, ja. Maar hoeveel die miljoen? was ook exceptioneel goed, hè? Goh. Die Mickey van der Ven. Jongens, een keer bij Johan Groot geweest. Toen was Johan nog scout, no? Ja. Zei Johan, we moeten naar Volendam. Ik zei, nou, ja, Smet. Ja, we gaan met eten op de dijk, hartstikke lekker. En wij naar Volendam. Ik zei, die centrale verdediger, Johan. Die is wel goed. Die won wel graag bij
Cambuur heeft het, Johan. Gaat niet lukken, hè? Met Mickey van der Ven. Mickey van der Ven. Ja, nou ja, als je nou zo goed, jong. Ja. 8 miljoen naar Wolfsburg. Goed, maar goed, ik hier doe de mok. En die kindermeisjes thuis kunnen ze die winnen. Als ze het goede antwoord weten op de quizvraag. En dan jou kan weer ondij, Geert. Want Cambuur, ja, dat wisten we. En dan mogen we van profiteren. Nee, totaal niet. Nee, ik doe me alle leven een stap op. Wist je de vraag al, Geert? Geen idee. Nee, nou komt weer het 1-2'tje. Ik vertel jij de vraag en dan vervolgens... Ja, lekker op camera. Ja, leuk. Vertel, ja, zo leuk. Maar goed, komende vrees speelt Cambuur de uitwedstrijd in Almere City. Almere City. Daar speelt oud-Cambuur-speler Jamie Jacobs. Maar hoe jeet zijn broerke die er echt voetbalt? Ja, dat is prima. Dat is een hele leuke vraag. Dat is Joey, hoor. Ja, nee, ik zeg niks. Nee. Nou, vrienden en vriendinnen van de podcast. We hebben weer een geweldige vraag bedacht door mijn goede collega Arjen de Boer. Maar het gaat hierom, het gaat wel ergens om, want het is uniek. Hè? Dus wat wij graag weten willen is, hoe jit het broerke van Jamie Jacobs, de voetballer van Almere City. Mail dat eventjes naar u, sport@omroepfriesland.nl. Naam erbij, adres erbij, geen telefoonnummer, geen enkele cent. En dan gaat hij eruit, een mok. En aan die mevrouw die ik van een morgen troffen heb, ze komt uit Fransje, ik zei net werk ze troffen af, die zei, ik wil zo graag eens wat winnen. Als jou er nog even bij zetten, Dan regelen we dat. Eens wat winnen, dan regelt Arjen het. Hoe jit ze dan? Weet ik net. Maar bedoel je Die vrouw is Fransje. die Almere City spelen Jamie Jacobs of is dat broerke een Almere City spelen? Nee. Beide. Ze voetballen hier beide bij Almere City. Ja. Eén hint. Goed. Oh, dat is een grap. Maar Roelof, die maakt dit weekend naar Velzen. Ja. Sportpark Ja. Schonenberg. Schonenberg. Echt Ja, Buco Stadion. Ja, nee, Burg. Maar voor u is het Schonenberg. Met de mandjes, hè? Ik weiger dat altijd. Hey, Die met de mandjes, hè? Ja, mandjes. Ja, mooi. Die zijn er nog steeds. Ja. Ik ga me van de omroep ben ik in Noordwest, maar ik had nog geen opzocht. 2003 ben ik in Noordwest. En toen wie ik nog trommelaar, megafoontje, hooligan van Heerenveen. Toen wist je nog linksbenig. Wist je altijd met u zien met wees? Ja, nou, 1 of 2 jagers wel. Oh, oké, dat wist ik helemaal niet. Die 4 jaar. Nee, oké. Maar jongen, het zelfs in Buurland de hooligan uit Die Honger. keer dat jij in het Abelensa stadion voor die tribune langs Ja. stond, Ja, dat hij heb ik wel vooraan. verteld. Ja, maar dat was bewust. Dat had ik tegen Roelof bij dat. Stond ik daar en gooide ik de fles bier naar daar. Ja. Hier is een Nederlandse vlag bij die. Maar We hebben hier dus ook weer... toen de Wiekse Jong, Telstar Heerenveen. Het was nog niet de Telstar van nu. Anthony Correa viel toen een Roxback, had ik nog even opzocht. En dat wie een bekerwedstrijd, dat wie een wijntje of zo. Nou ja, het is 22 jaar lien, dus dat wie 20 jaar oud, had ik nog even opzocht, of een jongetje. En dan weer het middags om 12 uur begonnen we al, kwamen we daar in een kroegje in Heerenveen, biertje. En op een gegeven moment na 1 of 2 uur biertjes drinken, stapten we de bus in. En er waren 2 bussen die ze regelen van Nieuw-Noord. Dus ik ging mijn eigen vervoer naar het daar. Maar wat gebeurde er? We gingen volgens een etablissement aanhuurd daar met 150 man of zo, vlakbij het stadion. Wie die eigenaar helemaal blij mee, want die kan nooit iemand. Dus je mooi bij het daar een biertje drinken. Wat gebeurde er? We kwamen er onrien en op een gegeven moment kwam de verwarming in de bus omheen. Dat was in trein, zei ik wel. Hè. Dan wilden ze een beetje wat rustiger maken. Bloed, iedereen in de shirt uit en haast in de blote buik in die bus. Op een gegeven moment kwamen we daar bij de hoogovens. Ze zeiden, die hoogovens. Als wij naar het Telstarstadion gaan, hier alleen maar opzag, dan ga je niet langs de hoogovens. Nee. Maar die hoogovens hebben wij van alle kanten zien. En weer een rondje. En weer een rondje. Ja. En weer een rondje. En toen kwamen we gewoon bij het stadion. Het etablissement, die ging aan de telefoon kregen. Jij gaat niet open. Want er komen 100 Heerenveen, wie een keurige jonkjes, hè. Kwamen er gewoon. Dus we zijn het stadion in, wedstrijdstation, trein en weer naar helemaal kapot. Ja. Ik was sindsdien, ik zie die bus, dat busvervoer, dat is echt waardeloos. Ja. Maar ja. Okay. Ja, het moet soms wel. Ja. Nou ja, met dank aan dit lange verhaal van Roelof zitten we nou onder tiert. Ik had wel een mooi verhaal over Telstar. Maar we zitten onder tiert. Met dank aan dit lange verhaal van Roelof. En dus ben we daar onder overdenkingen. Zo. En we moeten kiezen en we komen er net op waarom. Nee. En de eerste is verkeerd. Marokko of Frankrijk? Ja, Marokko wint dat. Marokko? Jazeker. Roelof, Sportpark Schonenberg of het Kooistadion? Ik ben... mocht oppassen. Kooi. Ja, toch wel? Rij 4 zat ik daar op Oost. Wat een plekje. Ja, echt mooi. Echt mooi. En een mooie ontvangst. Ja. Andor, Bram Marsman of Thomas Galvez? Thomas Galvez. Thomas Galvez. Ja. En de laatste is dan voor Sandor. Sandor, je moet kiezen. Het overtal dat kampioen waard met Robert Muren. Of het overtal van Bram Marsman en Joram van der Veen. Nou, daar ga ik wel echt voor de eerste. Ja, toch wel? Ja? Het kampioensovertal van Robert Muren? Ja, daar was je zelf bij. Ja, dus daar heb je toch veel meer beleving bij. Ja, en ik moet zeggen, toen waren we op een gegeven moment wel echt veel te goed.
Zo goed is Cambuur op dit moment nog net. Nee, maar... Nee, niet zo heersend. Toen waren we op een gegeven moment echt... Je was overheerst, jongen. Dus dat was wel echt bizar, hoor. Dat is bizar. En dit is fantastisch. Dit is echt heel goed. Alleen dat... Op een gegeven moment had je toen echt een moment dat je denkt van... Ja, weet je, wat zou ik doen? Wij gaan hier nooit verliezen. Dat hadden we elke wedstrijd. Ja. Trouwens, ik moet wel zeggen, we komen er net op weer op. Ik zo is het. Dat is hem ook even kwijt. Ja, precies. Sander, ik vond het hartstikke leuk dat ze weer is. Heren, je mek tiegetank van je komst naar de studio. Dit hier maar weer, jongens, de oorlevering van de Sportcast. Na je weekend ben we er weer. Graag ontam. Dag.